Ja, je mist moet hier doorlaten.
Je ziet in de verte het dak van je huis. Je voelt dat je slaap hebt, toch rij je maar door. Een engel de wagen die bijna verloren. En als je je beroepen, alles is goed. Het is wel de jongen die naast je zit.
Maar dat is gewoon een beroep. Dat is gewoon alsof jij zegt, ik bezorg pizza's, ik bezorg wel één aan jou. Ja. Dus dat moet wel weer, kan je dat weer zien. Nu is het. Dan kan ik dat toen niet zien. Als we kunnen nu dit doen, Kom maar even. De stad, de zee, de volle maan, de hemel waar de sterren staan, het lijkt zo gewoon. Maar het is toch bijzonder. kijk, als ze er allebei zijn, dan zou ik dat met die vingers. Ja, maar dan met die vingers. Geen nee. Wat gaat er? Nee, ik ga helemaal goed. Ja, het is klaar. Pieter. Is dit met zijn bus in het Oost-Europa? Is Pieter met zijn bus gedaan? Heeft hij het Oost-Europa? Ik heb voetbal gezeten. Ik was ook eens van mijn vissen, jongen. Ik stond of rechtsback of bank. En ik ging de bank rechtsback. Toen ben ik een keer op rechtsback op de bal begonnen en schieten. Ik was ook schiet. Over de bal heen druk, gewoon konkert op de rechterkant. Dat is gewoon veeg, zeg maar, gewoon gaan, weet je wel. En op dat moment denk ik, ik kom maar een vissen. Voor de mensen die zeggen, die weten. Ja. Wat kun ik wel zeggen? Ik denk dat enige mensen die twijfel zegt, dat je dat zegt. Niet in de ik heb laatst niet voetballen. Ik heb 2 linkerbenen, ik kan helemaal niet voetballen. Ik vind het ook niet. Maar je hebt niet 2 linkerhanden? Oh, nee, maar ik was met een kind bezig, helemaal. Dan gewoon wijs. Toen ik erachter kwam dat ze een zwaar PSV-fan was. En het is allemaal oké, toch? Dat je gewoon idioten zijn tot het